Hoe abstraheer je foto's van gezichten? Welkom op mijn atelier. Mijn naam is Bijka en ik maak tutorials over allerlei teken- en schildermaterialen. En ik geef les in hoe je je eigen unieke schilderstijl kunt ontwikkelen. En dat laatste is misschien nog wel het moeilijkste om te doen. Maar wat nu als je een portretfoto ziet in een tijdschrift en dat gezicht spreekt je aan? En die sfeer die wil je graag gebruiken voor een illustratie of voor een werk op doek. De gelijkenis is dan niet het allerbelangrijkste, maar je wilt wel de essentie weergeven. Dan kun je ervoor kiezen om het portret te abstraheren. In deze video laat ik je daarvan 4 voorbeelden zien, in 4 verschillende technieken. Ik begin met acrylverf en daarvoor heb ik eerst 2 aparte kleuren gemengd. Wil je hierover meer weten, check dan de omschrijving onder deze video. Daarin vind je alle materialen terug die ik gebruik. De eerste opzet schets ik met een plat penseel. Het is nog heel grof van vorm. En omdat het acrylverf is, kies ik ervoor om van donker naar licht te werken. Ik begin altijd met een hele donkere kleur, in dit geval zelfs zwart. Want daarop kan ik de verschillende kleurtonen gaan weergeven en op deze manier het portret gaan opbouwen. De foto blijf ik gebruiken als inspiratiebron, want daarop zie ik dus die donkere en lichte partijen. Maar ik gebruik wel mijn eigen expressionistische kleuren en ik overdrijf bepaalde gezichtskenmerken, bijvoorbeeld bij de ogen. En als je snel werkt, kun je acrylverf heel goed mengen rechtstreeks op papier of doek. Dat geeft prachtige overgangen. Voor de onderlip gebruik ik pyrolenrood, gemengd met een beetje titaanwit. En voor de bovenlip meng ik een mooie schaduwtint. Het is tijd om de neus verder uit te werken. En hier zie je hoe handig het is dat die donkere kleur er al onder staat. Ik werk niet één detail van het gezicht helemaal tot in precisie uit. Ik scan steeds het gezicht af, kijk welke kleur ik aan de kwast heb en waar ik dat nog verder kan gebruiken. Haar rechterwang vind ik nu iets te bol geworden. Juist dat langwerpige van haar gezicht sprak mij zo aan. Dus ik besluit als de verf droog is, het haar er overheen te zetten. Hier zie je dus heel duidelijk, hoe meer details ik toevoeg, hoe realistischer het portret wordt. En daar kun je dus ook mee gaan spelen. Want met dezelfde kleuren heb ik ook een ander portret gemaakt, maar daarbij heb ik de penseelstreek net wat grover gelaten, zodat het een wat expressionistischer karakter krijgt. Het tweede portret werk ik in 1 kleur uit in aquarel, op 360 grams acrylpapier. Dit papier gebruik ik graag omdat het een gladde oppervlaktestructuur heeft, maar toch voldoende vocht kan opnemen. Dus ook heel geschikt voor allerlei mixed media technieken.
De kleur indigo vind ik heel mooi als monotint. Ik ga werken in 2 lagen, van licht naar donker, om levendigheid te creëren. De richting en houding van het gezicht, dat is mijn inspiratiebron. Maar ik werk het wel heel anders uit. De laatste details breng ik aan met een klein penseel. Zo ontstaan er meer lijnen en dat zorgt voor contrast. En lag bij dit portret de focus op waar zij naartoe kijkt, dat heb ik uitgewerkt, de rest is opengelaten. Bij dit prachtige portret van Kate Moss besluit ik mij te concentreren op haar kenmerkende hoge jukbeen en het haar. En dat werk ik uit met verschillende kleuren acrylinkt. Maar dat kun je natuurlijk ook met een ander materiaal doen, bijvoorbeeld ecoline. Alleen bedenk dan wel dat ecoline niet watervast opdroogt. Wat de verschillen nog meer zijn, daarover heb ik eerder een video gemaakt. Ik zet de link daarvan in de bovenhoek, maar die kun je natuurlijk ook terugvinden in de omschrijving. De tweede kleur is een gebrande omber. En hier zie je hoe handig je de inkt kan opbrengen met het pipetje. Door dit af te wisselen met een penseel ontstaan er verschillende patronen. En dat maakt het beeld interessant. Tot slot voeg ik nog een extra accent toe met rood, zodat de focus nog wat meer op het haar komt te liggen. Je zou het eigenlijk een hooglicht in kleur kunnen noemen. Het weglaten van bepaalde gezichtskenmerken kun je ook toepassen om een verhaal te vertellen. Daar heb ik hier een voorbeeld van. Dat heb ik gemaakt in mijn art journal met gemengde techniek. En de focus moest komen te liggen bij de baby. Nu doet die kleur dat natuurlijk ook al, maar had ik het gezicht van de moederfiguur helemaal uitgewerkt, dan was daar ook veel meer aandacht naartoe gegaan. En zo kun je dus ook naar je beeld kijken. Of je dat nu maakt op papier of doek. Bepaal waar je focus komt te liggen, werk dat meer uit en stel alles daaromheen eigenlijk in dienst van wat je wilt gaan vertellen. Dus ook durf weg te laten als daardoor het beeld sterker wordt. Nu ben ik aangekomen bij mijn laatste methode van abstraheren. En hoe verschillend de 3 voorgaande methodes ook waren, ze hadden één ding gemeen. Bij alle 3 heb ik toonwaarden weergegeven. Dat laat ik bij het laatste portret los. En dat geef ik weer in zwart-wit met Oost-Indische inkt. Ik besluit het hele gezicht in lijn weer te geven. Dus ook haar oog dat bijna onzichtbaar is achter het haar.
De sliert haar die daar overheen valt, zet ik in 1 beweging op. Net even op een andere plek, zodat er wat meer zichtbaar blijft van het gezicht. Als ik dit portret nog een keer uitwerk, kan ik besluiten andere kenmerken juist meer aandacht te geven. Nu kijk ik nog 1 keer heel goed en besluit het zo te laten. Met het abstraheren van portret ben ik eigenlijk altijd bezig. Als ik wat verf over heb, pak ik een kladblaadje en oefen ik een gezicht of een gedeelte daarvan. En al die ervaringen neem ik mee en verwerk ik vaak met andere beelden in een illustratie of op doek. Meestal post ik dat op Instagram. Dus ben je daar nieuwsgierig naar, check dat even. En als je nog niet geabonneerd bent, mag ik je dan uitnodigen om dat te gaan doen. Dat helpt mij om deze video's te kunnen blijven maken. En druk ook even op het belletje ernaast, want dan krijg je elke keer een melding als ik een nieuwe video online zet. Dat is wel zo handig. Heb je nog vragen of opmerkingen? Of wil je graag een onderwerp wat meer uitgediept zien? Bijvoorbeeld een portret in acrylverf? Plaats dan je reactie in de comments. Ik ben hier heel nieuwsgierig naar. Blijf experimenteren en tot de volgende keer.